In Scheemda zorgt de stichting NOVO voor de huisvesting van mensen met een verstandelijke en of geestelijke beperking. Als alles volgens de planning verloopt, zullen zij volgend jaar een nieuw onderkomen krijgen. De bouw is al in volle gang en de aanstaande bewoners gingen alvast een kijkje nemen. Welkom op deze feestelijke dag. De lang verwachte dag waarop we de start van de nieuwbouw van woongemeenschap Scheemda vieren. Dan hoop ik tegen 1:30 met elkaar wandelend naar de nieuwbouwplaats te gaan. Daar is het zover dat we allemaal in het gebouw kunnen. We kunnen een appartement bekijken. Dat is natuurlijk geen appartement met behang en verf op de muren. Nee, dat is een grijs betonnen appartement. Dat moet later pas mooi gemaakt worden. Maar dan kan je wel een beetje al weten hoe het straks zal zijn in het nieuwe huis. Found a place full of charms, a magic world in my baby's arms, a soft embrace like satin and lace, a wondrous place. What a spot in a storm to cuddle up and stay nice and warm, away from harm in my baby's arms. De uitdaging is om passende huisvesting te gaan organiseren voor 25 mensen met een verstandelijke beperking of een lichamelijke beperking. Het gebouw waar ze nu in zitten, dat voldoet niet meer aan de eisen van deze tijd? Nee, dat is een gebouw helemaal begin jaren 90, eind jaren 80 gebouwd is. In dat gebouw hadden mensen oorspronkelijk een hele kleine zitslaapkamer, gedeeld sanitair. Hele smalle gangen, donkere gangen ook. En het tijdsbeeld is in de afgelopen 20 jaar wel dusdanig veranderd dat ook voor deze groep mensen gedacht wordt dat er gewoon huisvesting georganiseerd moet worden die meer lijkt op wat gewoon is. Dus dat betekent iedereen een appartement waarin een woonkamer met een keukenblok is, een fatsoenlijke slaapkamer, een goede badkamer waarin ook met rolstoelen gemanoeuvreerd kan worden. Compleet een eigen huisje. Maar wel onder dak, waar altijd begeleiding is, 24 uur per dag, zodat je altijd terug kan vallen. En hoe lijkt het? Leuk. Ben je hier wel heen? Ja, ik wil het wel heen. Heel graag. Heb je al een kamertje uitgezocht? Dat weet ik zo niet. Hij moet eerst al klaargemaakt worden. Ja. Nou zet hij jou nou onder de douche? Ja, dat moet helemaal niet. Nee. Is toch betegeld worden? Ja, er moet nog stroom komen voor water en dat soort dingen allemaal. Ja. Anders kan dat niet, hè? Nee. Wat een geintje, hè? Ja. Ja. Wil je wel komen te wonen? Ja, hier wel. Ja. Ik heb al 15 jaar in Scheemda gewoond, in Dollenraad. Al 15 jaar. Nou, ik ben benieuwd dat ik hier... Hier is de mooiste plek wat er is. Ja. We moeten wel een jaartje wachten. Ja, zeker. Nou ja, dat wel. Het was wel leuk. Ja, zeker. Wondrous place. Is het vooruitgang? Alsjeblieft. Is het een vooruitgang? Het is een vooruitgang, ja. Ja. Wat is het grootste verschil? Met wonen? Nu en zoals we hier? Ik heb geen idee wat ik ervan verwachten moet. Nee, ik heb beter aan Robin vragen, denk ik. Robin? Wat verwacht je hiervan? Nog een tikje vooruit. Ja. Ja.
Dus volgend jaar tegen deze tijd denk ik dat het huis klaar is en dat de opening plaats kan vinden. Wondrous place.